Ja jongens, dit is je eerste Fliepbeurt. Willem Doma is beginnen. Ik moet beginnen. Ja, en daarna met Laura. Ik bepaal wat je punten binnen. En ja, Fliep, dat wonnen we ons wat utel kwakje natuurlijk. Maar het gaat om het grootste kwakje wat ik hier op de target zag. Dus ik zou zeggen, bijt je een mooie kwak en Fliep je model. Ronde hier. Oh. Oeh, ja jongens, ik zeg overal wel wat Fliepkes lezen. Hier in 4 litsen, hier in Jochen Ekken litsen, in 8 litsen. Maar de grootste zit toch echt in 6. Oh, best goed. Laura, bist u er klaar voor? Hier komt er de eerste Fliepronde van Laura. Oeh. Ja, en ik zeg het je toch wel gebeuren. De grootste van Laura zit toch echt overduidelijk in 8. 8. Hoppatee. De eerste ronde is overduidelijk won toch Laura.